weet wie van de Maastrichter staat. Ze zoeken dat en ze zingen niet meer. Wie was eigenlijk een hele gehoor? Verschrikkelijk, verschrikkelijk ja. Ze hadden geen brug voor onder de slapen. De karton wordt zeker naar boven lagen. Ze verstonden het niet. Bestelden een gesoeske kragenavond. Een vlammetje en wat die stomme hele heren allemaal hebben. Dan wil ze het niet weten. Verschrikkelijk. Maar ja, ze hebben dus niet in de hand hebben. Dus de blauwe shoot is dus wat teruggebracht naar Maastricht. Hij is zeker toch het beste. Hè? Hij is veel zien we Maastricht en verblijven in Maastricht. En we hebben nog genoeg bruggen voor onder de slapen dus. Gelukkig. Dat ze maar blij zien of het terug zien doet helen. Dat ze maar blij zien of het terug zien doet helen als we helemaal niks te doen. We hebben gewoon niks te doen in Maastricht. Ja. Alles stil. Nee, want weekend tribunaal wordt een televisie. Iedereen is al voor de televisie. Ja. Nou, de clochard te loeren. Weer op de televisie. Ik kan er een foto van die maken. Ja. En de Polaroid. Wij zijn van Flikkelanneke. Heb jij een journalistenvergunning, meneer? Nee, die heb ik niet mee. Ja, dan. Dat spijt me, dan moeten we de batterijen eruit halen. Hè? Ja, dan moeten de batterijen eruit. Ik heb je zo eens opgenomen. Ja, ik vind het zeer spijtig. Maar we kunnen dat misschien even op een andere manier regelen. Hij ruikt naar alcohol. Meneer, je bent een overtreding, hè? We moeten even een alcoholtest afnemen. Hè? Oei. Mag eens even blazen? Ach, te gooi je god. Ruikt het goed? Maar jongens, soms rijdt het niet. Maar voor deze keer. Wat zeg je? Heb je nog geen op de buurt? Het gaat gans veranderen in de schoenindustrie. Celibaat is voorbij. Vergon de klommelen gebruiken alleen maar voor wat ze gemaakt zien. Het is leven hier dat bepaalt. Dus van een gans een andere wereld tegemoet. Laten we er blij zien tot van hoe eerlijk en dan hebben we van Maastricht die daar de kaart gaat trekken. En wat is er vol? En met de bittige geluk dat ik ook nog met andere regio in de zomer. Oh, kijk eens aan. Zie je dat onderhondjes? Ja, we zijn met een nieuwe poos bezig. Ja. We gaan als duobaan gaan we het uitvoeren. Ja, hier in de weekend, ik heb dan vrij. Snap ze? En we danken dan voor de Jägermeister. Dank voor de Jägermeister. En we lopen over 6 jaar met de herkomst van Maastricht. Echt goed. Veel op in een optocht. Ja, heerlijk hè. Heerlijk hè. Hoi. De baas is gevolgd. Allemaal voor de kindertjes doen we dat hè. Ja. Dan hebben we de duobaan en dan kunnen we samen op de kinderen letten. Hè. Ja, dat is part-time, we zijn modern. Dus we hebben part-time, Boys Ivo de eerste. De 11e, hè? De 11e. Sorry, ik even een tel tweet. De shots van Vaar. Gaan ze shotten gekomen. En voor ons heet te spelen. Hè. Het is toch geweldig, hé. En is er op de hoed. Ja, zus, ik heb vorig jaar ook een interview maar gegeven. Hè. Mag ik dat dit jaar weer doen? En weer op YouTube dan. Ga wet hoe ik vandaan ben, hè? Hoe ik vandaan kom, hè? Van Barcelona. Dan heb ik haar gevonden op een naakstrand. Ja, dan heb ik tegen haar gezegd, kind doet ik gedaan. We gaan naar Maastricht. En dan gaan we dansfeest hier, want hij is het hartstikke goed weer. En dat hebben ze gezien, hè? Maar wie is er met de NS? Wie met de NS is? Ja, fantastisch. Als het maar niet pruist, hè? Ja. Wat is er weer gekomen als vorig jaar? Ik heb wel een ganse reis
Ik zal ik zeggen, ik heb voor het eerst pas geleden op de televisie gezien wat voor zo'n reportage die gemaakt had. Jazeker. Hij wordt daar nu weer opgenomen. Nou, we doen weer opgenomen. En hoe gaat de volgende reis naartoe? Ja. Weer in de buurt, hè. Ja, ik denk dat we nu naar Bosserveld gaan. Dan gaat er een hoop veranderen, dus wat dat betreft, in de pocket. Maar dat is dus een stuk en Bosserveld. Wat zeg ze? Dat is gewoon een stuk en Bosserveld. Ja, dat bedoel ik. Nou ja. Een paar weken vroeg trekken. Ja, maar weer schoen. Ja, ze hebben me veel beloofd. Ik ben overal goed van op de hoogte. En dat wil zeggen dat ik eigenlijk niks weet. Want dat is dus nu eigenlijk het beste wat ze kunnen weten. En daar kunnen ze dus heel lang over praten. Dus, ik weet niet wat die erover weet, maar ik weet er niks van. En dan moesten dus gaan over kunnen schrijven. De zuus op de televisie en op de radio en in de gazette. Huurste van alles en nog het. En eigenlijk weet ze dus helemaal niks. Hè? En dat is het interessante. Daar kunnen ze de ganse dag met... Is dat de collecte? Geweldig, geweldig. Oh. Filmie missie. Filmie missie. En welke missie is dat dan? Wat een sexy meertje gedaan. En dat de liefde hier. Met rumpelen en al. Zie je daar? Het spelen gaat gewoon wat te veel zijn. Vertel me eens wat dat is. Dat is een slurfje. Kijk wel. Vul eens aan hem. Vul eens. Ja. Heb je meer van die handen oog toestanden deze? Ik ga ons bos. En nu zullen ze wel een keer erop, hè. De twee Muppets in een engelenbak. Ze amuseren zich kapot, hè. Zugend zij. Ze hebben een dag van hun leven, hè. Nee, dat wil ik wel te zeggen aan. Dus ik heb 2 paar brillen op. Ja, toch zijn die best goed doen eigenlijk, hè? Toch? Beter zonder smie? Ja, absoluut. Samen, we samen. We hoeven ons niet te laten verbouwen, we zijn eigenlijk nog goed zo eigenlijk. Knap van hetzelfde. We kunnen zo zeker nog 40 jaar door eigenlijk. Mensen. Hangen ze achter de oogst, want ik wil even kijken hoe we nou 10 meubels Zij, wat ziet nog langer blijven uitzenden, nee. Wat laag station? Ze zijn zo gezellig, hè? Ja. Als je nu eens aan de teukens trekt. Dan kan ik misschien wel bewegen. Dank je. Ja, ik ben zo lelijk. Ik kan er niks aan doen. Ja, niemand wil me geven de carnaval. Ik vind geen leefste me. Ik dacht dat ze dat wel konden appreciëren, zo gaat lelijks, maar het valt toch echt tegen. Maar als het zo zijn, dan is het ook gevaarlijk, hè? Ja, ik ben niet gevaarlijk, hè, maar ja, ze willen me niet mee. Je ligt niet goed in de meren deze carnaval. Ik zou beter dat bij kan kunnen doen. Die heeft chance, weet leven. Niks aan. Ja, hoe niks aan.
Ik emancipeer de 33-plussers, ik heb een taak. Tot Astelijke Woensdag. Spieken 33? 66. Dat vind ik erg grumpelen. Dat huur bij 33-plussers. Die vind ik fantastisch. Dan zie ze toch van levenswijsheid hebben opgebouwd. En die heeft zich vastgezet in de rumpelen. Interessant, hè? En aantrekkelijk. Nee, aantrekkelijk. Heb je die kroppen in de pas vandaag ingezet? Zo, ik versta ik niet. Heb je nog kroppen in de pas vandaag ingezet? Ja. Ja, morgen zien ze goed, hè. En dan kunnen het eraf en dan is het zoen. Ja. Ja. Dat is speciaal voor morgen, hè. Ja, ik heb er veel werk aan. En ik denk, als het gaat sneeuwen of regenen, dan moet ik toch het erop doen. Dus ja, het is allemaal voorzorg. Ja, dank je. Film me een prinses eigenlijk, hè. Ja. Dag meneer, het gaat een stuk beter met mij dan vorig jaar. En ik heb het liedje geoefend. Hallo, het is weer vastelavond. Ben ik het toch weer vergeten. En kom morgen nog een keer terug, wat is het dan? De blokfluit mee. Ja. Wacht even, met de strijd. We moeten wel alle drie erop stoelen. Zucht toch het mijn tandneske, met de bolo zwerde jeske, met de nylonzon en krulkes in haar haar. Ja, ze zou het haar niet geven, maar dat zou ze haar niet geven. Ze met de lip met het van haar pensioencup zie zich lippenstift en crème. En omdat de kinderen doen, is ze alleen maar brood met jam. Ze galoppen mijn tandneske, met de bode zware jeske. In een hele oogel is ze een oude man. Da. Is een stadionspeaker van Maastricht. Op het trapje, de ganse handel kwakt de nubbel schieden met mijn lepje. Allemaal! Maar mijn lapje. Voor de tweede maal, maar mijn lapje op mijn kapje. Genau, met mijn kapje. Met mijn kapje. Met mijn kapje. Een kapje, mijn kapje. Dus alle kapje. Gezellig, overal. Hoe papa,
naar links en naar rechts. Het wil weer een gooi carnaval. Hoempapa, hoempapa, links en naar rechts. We maken het gezellig, overal. Hoempapa, links en naar rechts. Het wil weer een gooi carnaval. Hoempapa, hoempapa. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. En, ja, dan wil ze niet weten als het trucjes. De loven vieren, volk van de Maastricht. Ziet dat je op dit smoer moment Europrins kan assisteren en kan verteren. Ik geef het woord aan de president van de Maastrichter Vastelavond, de heer Henk de Jong. Dankjewel. Lief vastelavond, vriend. Het waren een magnifieke vastelavond. En om u daarvoor te bedanken, wil ik Veren het woord geven aan onze stadsprins Oscar de Eerste. Leef vastelavond vierend volk van Maastricht. Het was gewoon echt geweldig. Het was heerlijk. Ik heb samen met u mogen genieten van ieder minuut de afgelopen 3 dagen. Het was geweldig, fantastisch. Bedankt en een ontzettend grote merci en een hele diepe chapeau. Bedankt, bedankt, bedankt. Leef vastelavond vierend volk van Maastricht. Ik hou van u. Ik heb u in mijn hart zitten en dat geeft er doet me goed. Lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelavond. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. En roep hem met me goed voor de laatste keer. Lang leven stadsprins Oscar de Eerste. Hiep hiep hiep. Hiep hiep. Hiep hiep. Ik heb ze zat gehad geweest.